Ik zou het iets mooi met de maat en de vrouwtje. Oké? Nee, toe. Ah, bedoel, ja. Veel te veel in mijn maag gepakt. Dat is niet oké. Dat was echt een Bram zo. Ik zit van, maar Bram, daar echt veel te veel in mijn maag gepakt. Dat is helemaal niet waar, joh! Zo, 5 minuten later zo zelf zo, op de vloer van Pukkel opschieten en zo. De Bram voor zijn eigen uitstaande. Nagaan. Deze is echt niet oké. Nee, 5 minuten geleden tegen me gezegd dat we veel te veel NDMA gepakt hebben. Natuurlijk is dat niet oké. Ik twee zo tunnel dicht, zo alleen nog zo. Een brand? Ja. En dan tegen elkaar zeggen en zo, met twee zo. Dat is bang. Hè? Dat is wel. Dit is porno. Porno, dat is iemand zijn neus. Dat is hier een score. Nee, dat op YouTube. Is dit jij? Nou, dan wat verder weer. Dit is geen spot, hoor. Nou, dan wat verder weer terugdraaien. Je weet goed voor je ligt. Dat zou goed zijn. Je weet goed voor je ligt, gewoon we van mij weg. Ah, joh, je moet maar niet zwaar. Je moet niet bij, anders wordt het vaker. Dat staat met sigaret. Dat voor vol.